Spectaculair. Ja. Oma Arie op safari. Zeker. Ja. En dat betekent dat we ooit eens aan een roer hebben getrokken om bij ons te komen werken. Hij wilde niet. Hij moest zo nodig zijn studie afmaken. Dat toch niet. Ik zeg het ook altijd tegen mijn kinderen. Maak die studie toch niet af. Wat heb je daar nou aan? Oh, daar hebben we, kijk. Dat is Marit, hè? Ja. Hoi! Hoe meer mensen erbij staan, hoe opgewonden ik word. Nou, dat wordt leuk dan. Ja, is het goed? Ja, heel... Hallo. Goedemiddag. Hij is wel groen. Ja, nou is hij groen, dus daar ben ik wel blij mee, maar hij heeft gewoon niks. Ik snap, ik moet dat ding wel terugsteken, anders hoor ik nooit niks. Zo, dat heb je niet, hè? We gaan naar Café Het Gommelke. Daar hebben we afgesproken met de Kikkerclub. Mannen die al hun hele leven helemaal gek zijn van de boomkikker. En daarmee gaan we naar een pool. Dan gaan we luisteren naar boomkikkers. Kijk, schijnt, zoiets zeggen ze. Kijk. Menno, de schapen hebben ons nodig. Wit gewolde keur. Trouw bewaakt wordt door de hond. En al dwalend ginds en her. Denkt de herder op hoe ver. Hoe ver. Ja, dat doet hij goed. Dat is echt zo... Leuk hè? Ongelooflijk. Wok, trekt hem zo uit de lucht. Vind je dit een leuke video? Doe even zo. Abonneer je op ons kanaal hieronder en klik even op het belletje, want dan krijg je natuurlijk klik. Dan krijg je een bericht als er een nieuwe aflevering is. Toch, heren? Ja. Zeker.